Goedemorgen allemaal, welkom bij deze gloednieuwe zondagvlog. Het is vandaag zondag 23 februari. Mijn naam is Karin Stelman van der Werf. Dat is Roderick Stelman van der Werf. Wij staan nu, zoals jullie zien, in de schuur. Wij zijn dus even aan het opruimen. En Roderick laat jullie zo meteen iets zien wat weer handig is. Dus heel veel plezier. Want vandaag gaan we ook naar de Mall of the Netherlands. Voor de kookvlog van Hugo. Maar daar maak ik dus nog wat vlog over. Oké, nou, Roderick en die heeft een tas in zijn hand. Het is dan wel even mijn oude uitwerk, maar oké, maakt niet uit, van Alcoa. Nee, maar als het niet netjes kan, en anders zoek je even een andere tas, hè? Je moest toch... Je van hoe je het wil hebben natuurlijk. Zo. Ik heb het een paar keer gehaald. Maar... Als je de tas even niet mee wil raken, dan maar zo. Moet ik het jou eens kunnen zien? Nee. Maar dat komt zo meteen wel. Denk ik zoals omdraaien. En dat. Een mooi pakketje. Ja. Helemaal top. Eerst even netjes maken, denk ik. Heel netjes. Vouwen naar binnen, vouwen naar binnen. Dubbel vouwen. Nog een keer dubbel. Ja, ik doe dan nog een keer dubbel, jij niet. En dan die naar binnen vouwen. Zijkanten. Met het pakketje, met hengsels gedaan. Kijk. Ja. Plek blijven zitten. Hengsels pakken. Omdraaien. En tussendoor. Hetzelfde als die andere. Omdraaien. En tussendoor. Doorhalen. Nou, toen was het alweer een maandag. Ja. Gisteren hebben we eigenlijk niet erg gevlochten. Nee. Nee. Dat doen we gewoon. Te veel te doen. Ja, te veel. Sorry. Maar vandaag gaan wij dus weer een leuke pakket ophalen bij de Co-op. Van Too Good To Go, toch? Precies. Dus... Heel te goed om te gaan. Ja, dus daar gaan we zo meteen sowieso even zo'n leuke filmpje van maken voor jullie. En nou lopen we dus lekker in de bekende zekerhedenwinkel. Jongens, sorry, jullie komen er toch op. Haha. ...7,5 meter, dus deze. En de Snolte is zelfs nog kleiner. 7 meter. Een halve meter verschil. 7,5 meter. Vijf centimeter zo te kort. Te smal. Oh, en ze maken hem daar nog los. Ja, aan die zijkant denk ik zo. Gezondheid. En deze komt dus naast de doeklast te zitten. Douglas,
We hebben deze. Ja. En Hans anders. Tegen, schuin tegenover Kruidvat. Daar hebben we man, ethos. Tegenover Holland en Bart. Een hele goede avond allemaal. Mijn naam is Karin Staalman van de Werf. Ik ben Roderick Staalman van de Werf. Ja, en wij hebben dus vandaag een hele leuke pakket opgehaald. Dat is van Too Good To... To Go. Yep. En het is vandaag dus maandag 24 februari. Het is nu bijna 7:45. Ja. En wij gaan dus ons pakket aan jullie laten zien. Dus kijk je mee? Ja, nou, ik heb jullie maar even daar staan. Ja, zelf. Zo. Eitjes, scharreleieren, 35%. Niks mis mee en minder verspilling. Kijk, het staat er zelfs op. Jongens, het staat er zelfs op. Hoe duur het is, weet ik niet. Maar ik ook niet. Daar hebben we dus... we hadden dus twee pakketten. En in elk pakket zaten dus deze twee doosjes in. Ja. Dan hebben we... Brood, inderdaad. Lekker kerst. Melkwit, zoals jullie zien. Nou, die krijgt rood dus gezellig mee, want ik kan daar dus niet tegen. Cordon bleu, nou, daar ben ik ook niet helemaal dol op, maar dat maakt het niet uit. Ik weet niet of jullie het een beetje kunnen zien. In verband... Ja, kijk. Zo, dan hebben we die. Dan trommelgeroffel, 50% korting. Kijk, aardappeltjes. En die heb ik ook nog in de... In de koelkast, dus dat scheelt weer, dat is mooi. Ja, helemaal. En weer. En dan platte. Peterselie. Peterselie. Ja, wat hebben we nog meer? Even kijken, een maaltijd. Ja, even niet zo snel. Dit is dan verse maaltijd. Dit is gestampte boerenkool met spekkies. Kijk. Jodan. Lekker. En dan hebben we hier. Nog een maaltijd. Macaroni, ham, kaas, niet zo snel. Daar hebben we er twee van. Ja, kijk twee. Helemaal lekker. Ja, dan hebben we nog één. Dat is ook wat anders. Okay. Dit is bloemkool broccoli stampot met gehakt ballen. Ja, en ik moet eventjes niet zo gaan staan, maar zo. Ja. Nog een lekker broodje. Yummy. Ja, ook weer melkwit. Daarom zeg ik al, ik had dus twee pakketten. En dat hebben we dus gewoon in één tas gedaan. Ja, precies. En dan gebraden gehakt hebben we. Tweemaal volgens mij. Ja, met de andere. Yep. Mag ik weer even? Ja, natuurlijk mag je. Dat zou niet. Mooi. Dan hebben we nog drinkyoghurt met persiek. Wat is dit? Ook iets. Nee, deze kant. Ja, er staat een sticker op. Framboos. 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 Drinkyoghurt. Framboos. Ook lekker. En nog een keer drinkyoghurt. Persik. Ja, en dan nog een keertje drink. Persik yoghurt. Ik laat het altijd zien. Kijk, van deze kant kunnen mensen het niet goed zien. Als je het van ver afhoudt. Nee, kijk. Schat, wat ik dus doe. Dat is dit. Framboos. Kijk, want je ziet ook deze. Framboos. Lekker. En dan de laatste hebben we dan nat. Nou, split nog niet. Juist. Rundertartaartjes, 4 stuks. Kijk, dat vind ik wel helemaal lekker. Kijk. Jammer. Kijk. Lekker. Dus we mogen niet klagen, al met al. Dus ja, dat is toch wel een lekkere pakket, toch? Goede keuze. Ja, dus je hebt weer vers brood. Lekker. Lekker, hè? Mm-hmm. Dus ja, en gebraden gehakt krijg je ook lekker mee. Okay. Ja, want ik ben niet zo van de vleeswaren ook. Okay, okay. Dus heb jij lekker deze. Ja. Lekker brood. Maar op de zaak. En heb jij dit ook nog lekker. Oké. Okay. Hey. Zullen we het nu eentje proberen? Ja, prima. Maar dan wil ik lekker... Oh, dat nou, dan wil ik zo. Ja. Is goed. Nou, ga jij maar even alvast eentje proeven. Dan wil ik een score voor jou hebben. Oh, je mag het ook gewoon uit mijn pakje drinken hoor. Pakje, ja hoor, ik ben niet zo moeilijk. Het is toch maar een klein pakje. En als je daar een dingetje voor moet gaan pakken, nee. Nee, maar dan wil ik zo meteen van jou een cijfer. Hoe het smaakt tussen de 1 en de 10.
Ja, vertel. Lekker dus. Want anders drinkt hij niet zo. Nou, er zit inderdaad persik smaak aan. Niet veel, heel veel persik. Het is meer drinkyoghurt dan persik, maar wel erg lekker. Ik zou het een 8,5 geven. Kijk, dat is mooi. Dus ik zou zeggen, heb je de app nog niet? Goed zo. Ik vraag hem nog om hulp en dan gaat hij nog eens een slok drinken. Help! Too good to go. Ja, en waarom? Dat het te goed is om het weg te gooien. Ja, en maar waarom is die app zo handig? Kun je dit soort dingen krijgen. Met een heleboel korting erop. En hoeveel betaal je? Dat is dus per winkel anders. Oké, je betaalt een bedrag. Je weet niet wat je gaat krijgen, maar je weet wel dat het een hele verrassing is. Verrassingspakket. Ook leuk. Dus dank jullie wel voor het kijken en tot de volgende keer maar weer met een leuk andere review of wat dan ook. Dus nu lekker in Noordwijkerhout en daar kunnen ze nog wel carnaval vieren. Het verkleedfeest toch? Wat? Nee hoor, lekkere carnaval. Ja, het zal. Prima, dat dus. Dus we gaan dus nu even naar de auto lopen en dan een broodje eten en dan de zomer pakketje ophalen van Too Good To. Hoe zei je dat? Too Good To Go. Ja, precies. Te goed om weg te gooien. Nou, ze mogen hier dus lekker druk om gaan maken. Die heb ik bij me. Mogen ze... Ja, en toen? En dan? Ja, dus? Ja, oeh ja. Jullie hem hebben dan? Is dat zo? Wil je me hebben dan? Ja, ja, maar ik ben ook zo zielig, zeg maar. Ga eens maar zitten dan. Allebei naast elkaar of zo. Hé? Oh, je kan nog praten ook nog. Doe eens rustig met die stut. Het hoeft niet van de tafel af. Nee, kom hier dan. Okay.
Laag, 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 dank je. Lekker ongeduldig jullie twee, hè? Caroline zit hier ook, alleen die mag ik niet op beeld. Nee, mag ik? Nee, ga je daar staan. Ik mag Caroline niet in beeld brengen. En voor privédoeleinden dan weer wel, maar niet, en maar niet voor op YouTube. Nee, nee, dat gaat niet. Dat gaat niet. Ik weet niet wat er gebeurde, maar die staat wel op beeld. Ja, jullie zullen toch eens een keertje samen moeten uitvechten. En jullie hebben er twee, een rode en een blauwe. Die hebben jullie gekregen van tante Jessica en oma Gert-Jan. Ja. Het is maar er één hoor, die. Maar deze ook hoor. Genade. Hij kan het nu ook zien op een camera. Hey Duffy. Nou, zoals jullie dus weten, zijn wij dus gisteren in een andere dorp geweest, in Noordwijkerhout. En daar hebben we dus weer een pakket gisteren gehaald van Too Good To Go. En dat wil ik even aan jullie laten zien. Het is wel even een dag later, maar dat maakt niet uit. Het kan de pret niet drukken. Maar dat laat ik dus van jullie zien, wat we hebben dus gekregen. Zo, wat hebben wij gekregen? We hebben van de Vomar Amp, wat is dat? ANB? Ambachtelijke runderrookvlees. Ja. We hebben, nou ik hou daar zelf niet zo van, maar pure soep. En dit is dan Unox pure soep pompoen. Nee. Mag wel even proberen. Proberen nog wel. Ja, ja, proberen. Dan hebben we hier nog kruidenboter. Ja, van Capina. Doe maar duur. En wat we hadden, en wat hebben we gisteren gehaald en bij de Jumbo, of eergisteren, dat was andijvie. Dus, we hebben dus andijvie. We hebben Unox. We hebben die. En we hebben die. Ja. Dus, en dan is de kruidenboter van 1,19 naar 77 cent. Deze was gewoon 2,34. En deze is, was van 2,50 naar 1,62. En dat van 1,39 naar 90 cent. Dus dat. Nee. Dit hebben we dus gisteren gekregen bij Van de Vomar. Zo, de kooi helemaal lekker verschoond. Ja, zo lekker hè, whisky. Jij. Is lekker hè? Jij. Is een lekkere kind. Is lekker hè? Ja? Ja, nou kom dan. Ja. Ja, dus. Whisky, wat is het dan?
Ja, dat gaat ook niet, nee. Ja, kom. Ja. Oh, zijn de heren zo lief dan? Hé? Hé? Jij? Ja, ik moet hier nog even opruimen, dat weet ik, ja. Dat is lekker, hè? Kopje krauwen, hè? Ja, kopje krauwen, hè? Ja, je bent braaf. Wat is dat, lady? Hi, beauty. Ja, we moeten hier nog even opruimen. Dat is was wat ik nog op moet vouwen. Yep. Spit, kom. Ga eens aan de kant. Kom op. Ja, aan de kant nu. Spiet, kom op. 1, 2. Ja, dan moet je maar even weggaan. Nee. Oh, dan ga je daar lekker in het hoekje. Ja, lekker handig voor jou, meneer. Ja, dat is niet handig, hè? Nee. Om hier vast te zitten. Ja, en toen. Kom. Ja, dan moet je daar ook maar niet in dat hoekje gaan staan. Kom. Aan de kant. Kom, move. Goed zo. Ja, de baas is bezig voor jullie en voor drinken. Maak je het weer schoon, lady. Dat is braaf. Oh, dat vind ik lief. Hé, kerels. Ja. Ja, je bent een beetje cameraschuw, jij. Lekker, Charlie. Is lekker, kind. Ja, een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Rodi heeft mij net ergens neergedonderd met de auto. En ik moet maar lekker zien thuis te komen. Dus ik ben alles ook nu lekker op Instagram aan het plaatsen. Welke straatnaam ik tegenkom. Dan mogen jullie raden dus waar ik ben gedropt. Dus ja, dat is wat leuk. Dus heel veel kijkplezier. Zo. Ik loop lekker.
Ja, en ik ga nu deze uit. Joepie! Ja, en toen was ik alweer 18 minuten onderweg, bijna 2 kilometer gelopen. En ik moet nog even. En ik zie Roderick dus niet thuis, maar bij Jumbo. The Mall of the Netherlands. Ik weet niet of ik heel goed te verstaan ben vanwege de plattelandwind. Maar ik heb nog even. Maar ik ga er wel helemaal naartoe lopen. Hij heeft me dus gedropt en bij Hondshoserdijk. En dan komt het ook weer lekker in orde. Ook weer zo'n mooi huisje op mijn route richting huis. Allemaal nieuwbouw, ja. Dus, zoals jullie dus zien, ben ik lekker aan het lopen. Nog steeds. Ik heb Bro al net aan de telefoon gehad. Het is nu 6:06. Ongeveer, even kijken of ik... Nee, het is op mijn telefoon 6:09 in de avond al. Ja, en ik ben dus nu al even, hoe lang ben ik aan het lopen? Bijna 37 minuten. Reken uit. En ik moet even. Dus mensen, succes. Als je dit ziet, heb ik al dit heel stuk gelopen. Hier loop ik dus al nu. Het is alweer inmiddels een beetje verlichting aan. Ik ben bijna bij de Leiweg. Hier zijn ze aan het bouwen. Lekker bezig. En ik moet nog even